hemel is er geen bier. Daarom regelen we de accijnzen hier. Dan heb je bar alle de man Tapakade, Everness, Hamilton, Waldeck, Blok A, den bus, pick-up, truck en taxichauffeurs. Personeel van alle grote en kleine handelszaken. Brandweerlieden Tapakazerne, de Soedaki Tap den Post, alle de BBS'ers. De speciale beveiligingsteam voor alle de ministers en ministeren. Weet je zien. Na Decaloog. Afgestudeerd van Decalogisch faculteit. Gespecialiseerd in de Decalogische wetenschappen. Professor in Decalogie. EGG. Gecertificeerd. Dat wil zeggen, eenvoudig, gezellig gezegd, in UAG-programma. Tapadek. En mang mit mang, mang lip mang, mang chis mang, mang wis mang, maar dit is na mang breed die mang. Want Kobe die versteer alamang. Nee, we versteer alamang. Shat mang, langamang, vangamang, angamang, dangamang, trangamang, alamang. Want het is internationale mannendag. Nee, dat versteert alle, maar ook al ben je een oom man, is dat oom man, dan ben je tak anti-man, is tante man, ja. Maar is die tante, maar is er een probleem van een tante man? Nou man, vind tante toch? Maar dat is ook een beetje moeilijk met ze. Nee, is vast als dit toch iets er nangba. Je hebt ook oom man, dat na kaka man, snap je toch? Kaka is oom, ja toch? Waar, Shanita, waarom lach jij? Nee, serieus is toch nogmaals, kaka is oom toch, zo. Wanneer ik kom baram ontoef de tramang apart, Raj Mahangu Ganesh apart, zo, luister nou. We arkiluku si, hoor, begrijp, kijk en verstaan. Dus ano mang mit mang, maar mang sa altijd om mit nangamang te wasan de bij voor mang kan bijten om mit tramang, sanasan, zo. We awet bier accijnsen. Niet als cadeau op dag van de man, maar in gebreken Jackie. In Biggie Osof Kondre. De Nationale Assemblée. De onder de hamer in de Kamer. Atori met taxibedrijf over een bier accijnsenwet. We luisteren, zie, hoor, begrijp, kijk en verstaan. In deze specifieke kwestie. De Sanka-visie. Dat accijnsen van bier. Lijkt van bezit volgens de regels van de wet. Want nu soms je bedenkt dat je, jongens, dus eigenlijk je mag niet alleen door rood rijden, begrijp je? Je mag niet stoppen op een hoek. Dan laat die wana de regels, die schrijf in een wetboek. Nee, er staat nog heel veel bij, zo. Zelfs Toma en produceer bier. Wie zou maar bossen boenkoppen of dier? Volgens een wet schrijft dat tanga een bepaald hectoliter aan mag produceren. Je leest een tekening. We arki, luku, si, luister, hoor, begrijp, kijk en verstaan. Dus dat im gebreken taki in een specifieke kwestie is. De onder de hamer in een kamer lappen. De assemblee moest kijken. Omdat if tanga een bepaald percentage of hoeveelheid contactpercentage, want dat de echte sopiang heb ik luku direct om mijn procent aan mij bedoel. Nee, zo. We hebben tanga een productieaantal, oké? Dus if de man produceert moro hectoliter like dat, dan de man lassa status voor kleine brouwerij. Zo. Zijn je na petje pusu of na zwaar gewicht? Dat kan gaan. Petje pusu of na zwaar gewicht. Want je snapt zo na petjes cultuur. Maar, zwaar gewicht na bidjuweki. Begrijp je? Dus, maar is dat vast soms van groot tot klein. Alessandro, maar aan voorraad. Je verstaat zo met taxibedrijf. Zo, we luisteren, zie, hoor, begrijp, kijk en verstaan. In een specifieke kwestie. De abier accijnse wet bo abif kenki. Voor kan taekwondo wan deal dadelijk. Want isabi asana a battle na Parbo tegen Heineken. Na Heineken tegen Parbo of Parbo tegen Heineken. Zo. Que fosta gosta. Zo. Heineken no so Parbo. We luister, zie, hoor, begrijp, kijk en verstaan. Ronnie Asabina. Die maakte zich druk. Dat tefkeba. Im lukutak if ano druk. De mij zoekuf druk a Parbo weg. Druk a Parbo weg pe. De ingif mi tak dami de tapa batra. Dat de maf heine kono abi pot mi tapa batra tu jare.
Dus nou we er tak een CEO. Voor Heineken met foto na een toef de mascotte. Die kan de ook kontap a Heineken batra. Maar u jerek batak waf de inheemse die tap een foto bij klagen wat ama ventaki. Me dat nap na een pere na een boyer. Me was nog gewoon na een medallion brom. Isabi dat dan weer me de bampot me brushcutter tap me brom jere. Dus dat nou een probleem voor. Maar anyhow, dat wordt wel opgelost. Maar Ronnie Asabina, ben me druk over een pist dat hij. Dat kan staan op hem congersi. Het moet er niet op gaan lijken dat de man druk een eigen parbo weg. Zij zijn na konderen eigenlijk, jongens. Ja. We luister, zie, hoor, begrijp, kijk en verstaan. Ook toe Rabin Permisser. Trok aan de bel. En dan geef aan Takluku. Luku vou kan cash out uit Atori. Want sapakara no kan de kleermaker dalaga disa no ap uniform. Ze soppen. Saita gen if je bad body. Je leest a tekening. Dus ano kan de zo. Tak meer bier hier. Veel meer plezier. Anderen krijgen vertier. Maar we blijven skeer hier. Maar dat hoe dan? Dan was er zoveel bier. Dus dan kan ik tak vast de maar begin met a plezier. Nanga a bier. Dat ko zorgen dat alasan zet na tot 104 in de nier. Begrijp je? Dus dat is eigenlijk een spin-off effect. Want Heineken investeren Monica zelfs komen te waan op poesen kon. Dat want taki boom boes aan het taekwondo. Want ino doe klasel akupula komen te waan if Juventus no Sabrina tak ai Iodorson en San City Center bununus. Wel lees a tekening en volvo. Dus in berekening taki. Ook toe was dan samen Chonchi Buriadaras. Tak in een berekening van minderlijk 50 miljoen barrels. Dat ik bedoel van je snapt wat ik zeg toch. Daarbij komt dat 25 cent. Maar bij eurocent of dollarcent. Maar bij meer veler daarbij komt dat 50. Maar dat is eventjes goed. Maar kamerbreed. Zo breed als de kamer. Met 41 stemmen voor is de wet op bieraccijnsen gewijzigd. Je leest haar tekening en volvo. Decologisch bekeken. En ten betegu milop geschiedenis. Nou, ben je lekker aan kijken. Ten betegu was aan het ubeteke lekker aan kijken. Altijd een bel op geschiedenis naar school. Oplet Contanel. Sabrina precies. Dus kijk naar een drukte voor het dagelijks leven. Dan net kieskans volk alles aan telek bam. Zie de krantenkoppen. Ophef over cultureel programma Suriname in Dubai. Wel luister, kijk. Voor Sugodoro toch? Is dat na tapadekje arki, de relax, ontspannen. Kom verstaan aan. Sam precies dat, hè? Wat is precies het artistiek concept? Bam. Wel luister. Even Kurt naar hard doen als aan dat peneel komt. Het is van mijn buurman dat me bellen direct voor je even naar nons. Nee, wat soms gebeurt dat zo. Als het goed gaat, gaat het goed. Toch? Maar als het verkeerd gaat, dat want ik naar Arno Bununus. En hij walk like van Bujubantan be singing. En hij walk like a champion. Dan tak hij walk schuin. En if hij walk schuin, hij walk puin. Zo. Dus dat kan walk puin en schuin. Dus dat ik ik tak naar zeggen voor cultuurdirecteur Roseline Daan. Want zij is de afgelopen week continent plat gebeld en gestookt en geappt. Dat meisje, hoe kan het? Heb je die storytelling presentatie van danseres Tiana Machimia-chan? Hoe is het? Mina-chan. Nog een keer. Tanuya. Tanuya. Meer voor de meer aan het. Anyhow. Tanuya Mina-chan. Zo. Mina-chan. Nee. Mina-chan. Oké, sang. Nee, alles aan keer chan en me agressief tegenwoordig. Zo. Rustig zo. In het Surinaams paviljoen van Dubai brengt ze eerbetoon aan 3 legendarische Surinaamse vrouwen. Susanna, wie? Wacht die soort Susanna. Susanna Esai, nee. Ano Esaias, nee. Susanna wie? Susanna Dorson, nee, ook to Anadati. Susanna Duplessis. Hoor ik hem dappen. Sang, hoor ik hem dappen. Hoor nee, ik krijg bijna wind en winter tegelijk. De sang aan wie eerbetoon sandu you. Wel luister, zie, hoor, begrijp, kijk en verstaan. Eerst denk bij begin met me dago, like one dago. Houd toch op, man. Susanna Duplessis. Eerbetoon. Sang.
Nee, maar kijk, nee. Maar ja, tranen de toe wat theorie spamang. En Elisabeth Samson en Max Cylinder. Kom ik even dat je bolle batterie. Nee, ik check even als... Nee. Nee, je begrijpt wat ik bedoel. Zo, we luisteren, zie, hoor, kijk, begrijp en verstaan. Koko onderzoek aan eerste ding. Nee, na tapadekje, Arki. Omdat Tamara Toma tak over Susanna du Plessis, dat you no mag mek a vergissing, die ujeres, benam nee, brief, takasan. Ongelooflijk zo. Mariana Susanna du Plessis, ook geschreven du Plessis, geboren 10 maart 1739, was dochter van Solomon du Plessis, advocaat. Haar moeder was Johanna Margaretha van Sijp. Nee, Anne Sijp. Dadelijk denk aan familie vrouw Sijp. Nee. Van Strijp. Zo, je tranen en bakken. Zo. We arki lukusi, luister, hoor, begrijp en verstaan. Ken het verhaal van de hugenoten? We was een afstammeling van ze. Maar du Plessis trouwde op 1 maart 1754. Nee, omdat er was geen Facebook toen. Je gaat het niet vinden. In ook kies no one memory thing. Dus kom ik tegen 1 maart 1754 trouwde ze. Arki unok baite. Maar dat en masra kon dede. Akoloi man akoloi me. Dentak akoloi man akoloi. Nee, dat sabe na akoloi. Maar luister nou. Ze trouwde op haar 15e. Jonker fris, begerekend zou het taxibedrijf. Maar op 23-jarige leeftijd was ze weduwe en eigenares van de plantage. De plantage heet Neid en Speet. Zo. Hiervan, hè? Neid en Speet. We luisteren, zie, hoor, begrijp, kijk en verstaan. Dus even gebreken takkie. Dus de ina Neid en Speet. Plantage Grand Policy. Dat ben de origineel neving. Maar kan dat dopu control. Dus dat ben de Susanna du Plessis. Maar ana pres meka uriet. We ueren me takkie. Deze slavenmeester. Wanneer hebben de eigenares van per nasi. Dat en bezorgu tak alafasi. Met de ijzeren hand. En dan bekoeien me. Taka besurfen masra wan dish. Wan schotel. Bobby Uru, kan je je voorstellen. Alida, ik ken het heel verhaal. Zo. Dus die acties er even wat voor mode. Dat je brengt een ode. Uit deze, dus ik kan maar zeggen, na konder. Zo. Dat er veel ruis in de buis te horen was rondom het cultuurgebeuren van Surinaams paviljoen. In Dubai komt door een hele ophef op social media nu nog meer naar voren. Want op het grote evenement, dat een groot deel cultureel event bevatte, waar de directoraat cultureel gespecialiseerd in is, dat wordt naar de Mafasani. En ze waren er totaal niet bij betrokken. Vakken. Nee, dat is even gewoon, kom verstaan we eventjes. Vakken. Nee, ernstig, dus gewoon stop alles aan zij doen. Leg maar eens uit. Dus we gaan op een internationaal, maar op biggie press voor presenteren Sernang. Usaptak. Dus if I go voor storytelling aan de society, me ga dat met je keus. Met je keus. Hoe je die ene dame een reiger nou? Dus ja, die ene met dreadlocks man. Goeie storyteller. Gengeleng. Obed. Canapé. Juist. Enver. Nee, serieus. Ik go om de best brengen die story kan tellen. Dat we tjouwen man go tel als er een story. Ja, toch naar Dubai hoe dit ook. Wat safe. Zij na kondre eigenlijk. Dus nee, neem me kwalijk. Maar sans tref me toch. Dus even beschrijving krant hem nog bij brieven. Het is ongelooflijk man. Dus zo'n blunder. Dat directoraat cultuur ben de bewusteloos vatori. Vakang. Hoe dan? We luister, zie, hoor, begrijp, kijk en verstaan. If na zo'n pleidooi afboe, dan wordt Suriname op de kaart. Dan zijn we dat op de kaart niet eens waard. Kelly, zijn tekening en valvo. De. En een minister die volksgezondheid naar een tof minister zei. Die minister hier dat COVID erigeri, dat minister berekent dat enige vasie voor los COVID op, na mim go te COVID.
Dat een minister persoonlijk gaat take COVID. Niet met jij er action kino vasango. Met de totale uitrusting. Like Rambo, aman go take COVID. Aman take COVID, come get me. Here I am. Zo. Wel luister nou. Minister Amar Ramadin van Volksgezondheid, die met het COVID-19-virus besmet was geraakt, is inmiddels uit het ziekenhuis ontslagen. Hij is nu thuis in isolatie. De cijfers van de thuisisolatie en quarantaine die zien er ook goed uit. Scherpe daling zet zich voor. De afgelopen week van 10 tot 17 zijn er geen dode gevallen thuis geweest. Hoor je dat? Geen dode gevallen thuis geweest op elke wekelijkse COVID-19-conferentie. Dan donderdag de man leg wel eens in statistieken dat want taki de man potentie voor Aika China is ten precies. Zij zet aanzien voor a curve. En een Blackberry of a boat, we bedoel, a curve. We luister nou. A curve, heb ik je hangelijk wat nerd. Dan tak ijs, a kashulu. En even maar horen. Tempo dat godoro. Dat wat aki moro kandoro. Je leest haar tekening en Volvo. Ta, pa, dek. En dan op palle dale knippel lippen bos. Oh, is dat mijn collega Ronnie? Ja, ook op de foto. Kijk, maar naar Frans man even lukken samen. Zo, we luister zie, hoor, begrijp, kijk en verstaan. Een delegatie was op bezoek. Wat ik gebruik taki. Dan go tak aan een minister voor onderwijs, ook zo aan een Franse consultant, overal belangrijk zijn. Kijk, alles begint met communicatie. Je moet elkaar eerst kunnen verstaan. If you ne verstaan me in een bevolk aan de ecologie. If me ne verstaan je binnen bosap zeggen in de ecologie. Je begrijpt wat ik bedoel. Dus een communicatie aan een inrichtingsverkeer. Maar ik gebruik het voor mijn communiceert op alle toebaan. Dan want ik dat zijn go zijn kombaka. Dat je moest maar staan voor een taal die is mijn taxibedrijf. Maar if je vindt dus, dan maar verstaan. Dat je nou mijn taxibedrijf komt dus maar opnieuw. Zo. Dus daarom ik het ministerie voor Onderwijs, Wetenschap en Cultuur met de Franse ambassade. Ze hebben afgetast. Nee, niemand heeft maar die levens betast. Houden jullie op, man. Luister goed. Er zijn gesprekken aftastende, niet betastende. Aftastende gesprekken gevoerd. Zo, waarom voor het herinvoeren van Frans als taal in het onderwijs? Zo, knippalepa. Wel, luister, zie, hoor, begrijp, kijk en verstaan. If akonde sovara, de au makkelijk, want den chisa de let na greni. Tef keba e abra na greni, go valog skoro na fase. Jij leest een tekening, maar ook zei dat de abra Franse qua sanang. Dus dat je ook toe wat kennis voor een Nederlandse taal. Jij leest een tekening en Volvo. Decologisch bekeken. En ze zijn bezig. Dwang tot vaccinatie tegen COVID is vertrappen van het mensenrecht. Zo, adekeba. We van links naar rechts. Steve Meijer. Nee, sorry. Die namen rijmen bijna ook nog, hoor. Steve Rijmen. Jurist Jennifer van Dijk Silos. En Bishop Steve Rijmen. Jennifer van Dijk Silos, voedseltechnoloog, deskundige en Ricky Stuttgart, jurist. En, nee, sorry, volgens mij mijn broer hier zijn. Het is voorganger, Steve Rijmen, voorganger, ja. Jurist Jennifer van Dijk Silos en voedseltechnoloog, ja, Ricky Stuttgart. Nee, ik was even in de war. Kijk goed, zo soms je broer is even lugu volgorde. Zo, maar luister, zie, hoor, begrijp, kijk en verstaan. Het gaat bij deze groep mensen erom dat if was manawani, libenge vanawani, musuwani, nee or no, Mussolini. Niemand wordt verplicht, maar ik berekent taki, hoe Jeremia, dat de organisatie van plan is internationale steun op te zoeken als en indien er wetgeving wordt geproduceerd om deze mensen tegen hun wil toch te laten vaccineren. Zo. Elisa tekening en Volvo. Ta, pa, dek.
En Maitri Kuldeep Singh. A rechter na mek noa enkri boch. Anaka ambra gen bim. Omdat lek fa a zoon voor a late angry. Yo, han sebeda besingen taki. Wan bom bigi sani man de luku wam meisje voor 14. Zo, dat na san nodes be bossa tune. En van elkaar man, dat zo. We arki luku si, luister, hoor, begrijp, kijk en verstaan. Wat im gebreken taki. Donderdag. Dan José F. Konde veroordeeld. Wat im gebreken taki. Amate, arki sa afkwart saka bonger bitter hal uit. Zo. Waar de rechter motiveerde dat de man het meisje als opvoeder moest beschermen. Maar het achterwege heeft gelaten. Hij heeft haar seksueel misbruikt. Halve kat Therese Roos. Anga Mauri nepte. Dus als je Mauri nepte probeer maar in de waan is dat volgens mij. Dus de wat eraf Mauri neurokoso. Dus nee in de waan zie je begrijp vast aan dik. Dus ama jere fatori te tek Mauri dat je lusot. Nee jere. Tek Mauri. Jello. Je denk je lusot. Waar de rechter motiveerde. Dat werkelijk een afkwart sakadis bem safai gedrag inschrijft. Vaststaat dat de verdachte vanaf het moment van zijn aanhouding tot en met het aanhoren van de strafeis consistent heeft ontkend. Amatam singelek shaggy, it wasn't me. Oh. Hij is nimmer aangekaart. Dat ama swipe. Hij zegt, ze hebben gezegd dat Michelle lekwan touchscreen. Swipe, abra Bobby Anand, Dorothy Bill Cosby. Jij leest een tekening. Zij betoont de beschuldiging die continu telkens werd gezegd. Maar zo boem, niemand heeft het gedaan. Maar de konaki strafuging, a boem bigis animal de suku op je meisje. Hoe oud was ze? Akokolo. Decologisch bekeken. Waar is hij? Asanawi. Kent je teken relax je schade tap akade. Standing. Waar is hij? Ben de decoloog. Afgestudeerd van decologisch faculteit. Gespecialiseerd in die decologische wetenschap. Professor in decologie. EGG, gecertificeerd. Teka weekend. Tapadek. Statistieken geven aan dat heel veel van de verkeersongevallen te wijten zijn aan het remgedrag van de weggebruiker. Wij, Tapadek, gaan op onderzoek uit om te praten met de verschillende weggebruikers hierover. Meneer, wat is uw mening? Meneer, look elkaar, kijk over touwsdrijfleren, meneer. Wawagi na verstang. En nu moet stoppen. Na de jutra parem en wagim stop. Dus dat if je put low rempads. Na de sato mititok. Maar meneer, wat bedoelt u? Een New Yorker in potitok. Die put een New Yorker een vellig neerblakken. In een jaren nou een voorroelijk je kwikkie wanneer voor jaren. If die uit de meiden hangen. Dat is een New Yorker in gebruik. Dat me verstaan. Ja, maar dat me begrijp. New Yorker. United Auto Parts aan de Polystraat 112 van maandag tot zaterdag van 8 uur 's morgens tot 6 uur 's middags te bereiken op het WhatsApp nummer +597 458551 en aan de Kakantriestraat, Hoek-Calcutta-straat naast Mark Zuid van maandag tot en met zondag van 8 uur 's morgens tot 8 uur 's avonds. United Auto Parts.